Ontwakend landschap is het initiatief van onder andere Natuurmonumenten, Staatsbosbeheer en Landschapsbeheer Friesland. Bij Jersterijn stapt de delegatie natuurmensen om kwartier van Seizen de Grijden in om te praten over het landschap. De green organisaties gaan nooit hoe bezuinigings die er aankomen. Politici die daarover besluiten, die sjoggen we kwalijk. We tellen er uiteindelijk 3 van de 43 stedenleden en ook de deputaire liet het afwitten. Ja, is te min. En zeker als je sjoggen naar wat we aanst van de kiezen krijgen. Ik denk dat de bed misschien lekker lijkt, want het weer natuurlijk wel hier betiert, hè, fjouwer het bed uit. Het is, tenminste, ik hoop je net dat het hoe wichtig dit onderwerp is, ik hoop je net dat dat de reden best had. In juni moeten de steden te zetten hoe het nieuwe natuurbeleid. Concrete vaststellen is er nog net. Landelijk waard Kwadlien nog 200 miljoen euro extra van natuur binnenhellen. Maar tegelijk scoot de Driek een groot part van de verantwoordelijkheid voor landschapsbeheer naar de provincie sta. Nevens de oppositie kan soms wel eens grote gevolgen hebben. Het opknappen van de natuur, omdat er 3 grote wegen online worden, daar gaat dan aanst het yield heen. Eerst vernielen we het wat net nodig is. En dan gaat er het yield heen. En dan is voor dit wat we hier hebben, us landschap, natuur en cultuur. Er is geen yield meer voor. De betierenkuier door de natuur en de dwarpjes met cultuurelementen hier als doel dus politici bijpraten. Maar mijn opkomst van matrije stedenleden kun je lood op afvregen als het zo wel doel had. Het enige wat ik hoop, want hiernaast doen we ook andere lobbyactiviteiten. We zijn bij alle fracties op bezoek. Dat we toch proberen dat wat we vandaag beleefd hebben ook in die zin over te dragen aan hun.